In deze brandweerauto zit Rachel. En ze doet mee met een oefening. Vandaag mag ze iemand bevrijden uit een autowrak. Laten we eruit! Tja, en dat is dus Albert. Rachel! Als iemand bij een auto-ongeluk bekneld raakt, wordt de brandweer vaak opgeroepen om het slachtoffer te bevrijden. Dat kan zijn omdat de deuren bijvoorbeeld niet meer open kunnen, of zoals bij deze oefening, omdat het slachtoffer misschien wel iets gebroken heeft in zijn nek of rug. Rachel! Albert! Ja. We komen je redden, jongen! We hebben hier een automobilist tegen de trein aangereden. Ja. De trein is stabiel, bovenleiding is vrijgemaakt. De auto is gestabiliseerd, dat betekent dat hij geen kan meer op kan. Wat wel fijn is, want dat is natuurlijk veilig, dat die auto niet meer kan bewegen. En voor hem ook beter, want hij heeft nek- en rugklachten. Weet hij dat al? Jij hebt last van je nek en je rug. Ja, heb ik gehoord, ja. Meneer, hou uw nek maar vooral stil. Oké. We gaan ons best doen. Dankjewel. Oké? Ja. De brandweer wil de ruiten van de auto inslaan. Daarvoor wordt een speciale folie gebruikt, zodat alle glasscherven bij elkaar blijven. Wat zeg je, Albert? Wat duurt dit lang? Johan, we eruit. Ja, ja. Hey, Rachel. Ja, wat is er? Gaat wel goed, hoor. Ik kan er zo gewoon uit, joh. Ja, Albert, je blijft gewoon zitten. We zijn hier niet voor jou. En je doet maar alsof als het allemaal niet... Lukt het? Deze kant nog. Ramen zijn afgeplakt. Ramen zijn afgeplakt. Ja. Gaan we zo meteen ruiten verwijderen. Deze achteruit laten we klappen. Ja. Zodat we zo meteen Albert af kunnen dekken voor het springende, rondspringende glas. Okay. Deze zet je erop. Pats. Okay. Ja? Harry! Oké. Okay. Hallo, hey! Ik kan er ook maar gewoon uit, hoor, jongens. Albert, je blijft zitten waar je zit. Alle scherpe delen worden afgedekt. En dan gaat brandweervrouw Karen binnen om Albert zijn nek stabiel te houden. Als hij namelijk iets heeft gebroken in zijn nek of rug, mag hij absoluut niet bewegen. Voor mij is zaak dat hij snel op de ruitwerk gaat, dat ik advies kan geven, snel mogelijk. Ja. Karen legt een speciale deken over Albert heen om hem te beschermen tegen de glassplinters. Ah! Wat? Wow. De folie kan eraf, Karen? Ja. Oké, we gaan er zo meteen weer op. Hey Albert, was even schrikken, hè? Ja, wat een klappen, man. Ja, doet dit zeer? Ja, wel. Oké, maar niet zozeer als je nek? Nee. Je buik is ook goed? Dit is allemaal gekneusd, maar ik heb geen pijn in mijn buik, gelukkig. Buik ook niet. Oké, hoe is het hier? Wat zijn we aan het doen? Wat heel belangrijk is, dat we zijn nek vasthouden. Want hij heeft klaar over zijn nek. We hebben hem zuurstof gegeven en we gaan hem nu een infuus geven, zodat zijn organen goed van zuurstof blijven voorzien. Waarom halen we er nou niet gewoon uit? Hij kan er toch uit? Nou, hij heeft last van zijn nek en zijn rug. Dus als daar iets verkeerd wegschiet, dan kan hij verlamd raken. Dus moeten we heel voorzichtig zijn. En dus moet Albert zo gestrekt mogelijk uit de auto worden gehaald. En dat kan alleen als het dak eraf gaat. Albert, we gaan de auto openknippen. Fijn, ja. Ah. Albert, hoe is het? Wat een kabaal, man. Oh, waarom kunnen ze die dingen niet lichter maken? Albert, je bent bijna bevrijd. Wow. 3, 2, 1. Ja. Okay. Wow. Geef een klap op, Joey. Klap in het midden. Ja, Rachel, je ziet dat hij nou helemaal bevrijd is, helemaal los zit. Ja. Dus we kunnen hem er nu veilig uit gaan halen. Dus we gaan deze achter zijn rug doen. Ja. Juist. Dan gaat de stoel naar beneden en dan trekken we met z'n allen Albert op plank. Dan wil ik één brandweerman daar en één brandweerman voor en één brandweerman achter. Op Pieter Jansen teken gaan we omhoog. Ja. Oké. Ja. 1, 2, 2, 3. Heel. En door. En door. En door. Wow. Stop. We hebben het vaak niet al klaar liggen. Ja. 1, 2, 3. Wow. Dit is zo cool. Wegstappen. Ja. Oké. Veilig geland, Albert. Albert wordt nu in een vacuümmatras getild. Als uit zo'n matras de lucht wordt gepompt, komt hij zo stijf om Albert heen te zitten dat zijn nek en rug goed beschermd zijn. Dat hij geen kant op kan. We kunnen hem zo rechtop tegen de brandweer. We kunnen hem zo rechtop in de hele brandweer uit te zetten. Hé, hey, mannen, kom. Wat is dit? Ja, joh. Oh, heerlijk. Ik word gewoon gedragen. Dit lijkt dit? Ja. Wauw, wat lekker is dit. Goed. Oké, okay, jongens. Ja, koffie. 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 Hey. Wat bedoel je? Help! Help! Iemand!